Nou, welkom. Goedenavond allemaal voor de kijkers op YouTube en Crash Channel. Op dit moment gaan we een ander filmpje behandelen over de Verenigde Naties. Het is allemaal vrij recent. En over de nieuwe wereldorde. Ik weet niet of vele mensen hiervan gehoord hebben. Misschien zullen sommige mensen hiervan schrikken van. Want dat klinkt natuurlijk best heftig, nieuwe wereldorde. Van hoezo? We hebben toch Nederland, we hebben Europa en Amerika en zo. Maar voor de mensen die het misschien nog niet weten. Van, er zijn organisaties, zoals het World Economic Forum is een goed voorbeeld ervan, die hier onder andere over spreekt. Er is zelf een boek over de nieuwe wereldorde. Dat is van het World Economic Forum, dus de WEF. Een ander onderdeel daarvan, de WEF werkt ook heel erg samen met de WHO, dus de Wereldgezondheidsorganisatie. In dit geval gaan we een filmpje behandelen over de Verenigde Naties die hier ook in meespelen, onder andere. En daar gaan we het nu een beetje over hebben. Het kan. The World Health Organization is moving forward to revise international health regulations in response to the COVID-19 pandemic. Some member states are expressing concern over provisions of the zero draft WHO convention agreement. Critics say the proposed agreement would give the WHO authority over healthcare, trade, and other aspects of our lives. Well, joining us to explain more is Reggie Littlejohn. Ms. Littlejohn is president of Women's Rights Without Frontiers and co-chair of the Stop Vaccine Passport Task Force. Hi, Reggie. Before we discuss how this ties into U.S. law, what would approval of this zero draft agreement mean for people worldwide? Well. Ja, nou, wat hier onder andere werd gezegd, is dus een nieuw wetsvoorstel wat zij hebben gedaan, of aanpassing, wat eigenlijk, het ging over de Wereldgezondheidsorganisatie, de WHO, in dit geval, wat ze eigenlijk toegang zou geven, om bijvoorbeeld beslissingen te maken over handelen, en over bijvoorbeeld vaccinatie of gezondheid. Dus eigenlijk, in zekere zin, krijgen zij, is het een manier van controle van of je nou Europees land bent, in India of in China of waar dan ook. Eigenlijk komt het erop neer dat zij bepalen wat er moet gebeuren. Dus zij kunnen dus zeggen van Nederland, bij wijze van heel plat gezegd hoor. Ik zal niet zeggen dat het nu gelijk gebeurt, maar dat ze zeggen van oké, Nederland, jij mag geen handel meer drijven met dit land. Of Duitsland, jij mag niet handel drijven met dit land. Dat kunnen zij gewoon aan banden leggen. Dus dat is volgens mij afgelopen week CBN News, ook een christelijke nieuwssite die hier heel veel over behandelt. Is allemaal in het Engels, dus voor degenen die goed Engels kunnen zou ik ook echt aanraden van verdiep je hier eens een keer in. Er staan allemaal hele interessante nieuwsdingen op. Oh. I believe that it will mean the establishment of a worldwide totalitarian biotech state. So these instruments, and by the way, you correctly characterized the zero draft as an agreement. That's what they. Zoals ze hier zegt van, ze heeft het hier over dat het eigenlijk een soort van vorm van totalitarisme is. Wat eigenlijk vergelijkbaar is in wat in China hedendaags aan de hand is, waar de staat in volledige controle is. Nou is de Verenigde Naties is natuurlijk geen staat, maar is een organisatie waar heel veel verschillende landen aan deelnemen. Dus Nederland doet hier aan mee, zit natuurlijk bij de Verenigde Naties, Amerika zit hierbij, China zit hierbij, hele grote landen. Eigenlijk verreweg de meeste landen van die we op de wereld kennen, nemen deel aan de Verenigde Naties. En dat heet dus de Zero Draft of the World Organization, CO, wat eigenlijk een overeenkomst is, of een algemene overeenkomst, waar de landen die hier dus deel aan nemen, waaronder Nederland, dus eigenlijk mee akkoord gaat. Dus het is niet werkelijk een verdrag, maar het is een overeenkomst. They're calling it. They don't want to call it a treaty because they are deliberately trying to subvert the United States and the other countries' treaty processes. So if it's an agreement, all it takes is a signature. It does not take going through our Senate. So people say, oh. Wat ze hierin benoemd is, het hoeft dus niet goedgekeurd te worden door de Nederlandse overheid, omdat het een overeenkomst is. Dus het enige wat ze hoeven te doen van
wij gaan akkoord met deze voorwaarden. Dus het enige wat je hoeft te doen is een handtekening. Dus het hoeft niet door de Tweede of Eerste Kamer geloodst te worden. Of bijvoorbeeld in dit geval in Amerika door het Senaat. En ook voor andere landen is het dus toepasselijk. Dus eigenlijk wat ze hiermee doen is een hele slimme manier. Want ze willen het niet op laten lijken als een bepaald wetsvoorstel of wat dan ook. Maar als een overeenkomst. Dus op een hele slimme manier proberen ze eigenlijk de wet, de werelds of de landelijke wet te omzeilen. En de overheid eigenlijk buitenspel te zetten. En dat doen ze hier dus nu in één keer. But don't worry about it, it will never pass our Senate. Well, they are deliberately subverting our Senate process. Signatories must recognize, quote, the central role of the WHO as a directing and coordinating authority on international health work. What do you believe that means? Well, it means that the WHO is able to call the shots if there's any health emergency or potential health emergency. Ja. Wat ze hier ook mooi zeggen van wat is nu dus precies de impact van dit verdrag? En waar krijgt de World Health Organization dus toestemming voor? Dat komt er eigenlijk op neer op een moment van wat we natuurlijk allemaal hebben meegemaakt en wat natuurlijk nog steeds relevant is, corona. In zekere zin, en nu in mindere mate. Maar dat was eigenlijk een voorbeeld van waar de World Health Organisatie zei van oké jongens, jullie moeten allemaal je laten vaccineren om bijvoorbeeld naar Duitsland of naar een ander land te mogen reizen met een QR-code. Dat was onder andere een vooropstel van de World Health Organization. Voor de toekomst betekent dit dus, mocht er iets anders zijn dan corona, een andere ziekte, een nieuwe ziekte, kan de World Health Organization bepaalde wetten of dingen opleggen aan andere landen om daaraan te volgen. En dat andere landen dat ook moeten volgen. Maar, er komt nog iets bij, en dat zeggen ze ook, het betekent ook voor iets wat er misschien nog niet is, maar in de toekomst wel zou kunnen komen. Dus het kan ook uit voorzorg gedaan worden. En dat is heel interessant, want dat betekent, kijk, nu met corona is op dit moment relevant, dus dan kunnen ze dat aanpassen. Maar het betekent dus ook dat als er nog niks is, maar voor iets wat in de toekomst zou komen, dat ze dan daarvoor al maatregelen kunnen treffen, waar landen en wij als inwoner misschien door beperkt zullen worden. Anywhere in the world, and the language that says that they have to have the permission of the country is stricken so that they can do it without the permission of the country. And it's not only about human health. They have something called One Health, which means that they can do it on behalf of human health, animal health, plant health. Ja. Dit is ook heel belangrijk. Dit is onder andere in het document wat hierover beschikbaar is. Dus voor degenen die het net zagen van dat verdrag met die titel, waar ik het over had, je kan dit gewoon googlen, dit staat gewoon op internet en je kan het gewoon teruglezen. Dit staat gewoon in wat het precies inhoudt. En dit staat onder de term van de World Health Organization van onder één gezondheid. En eigenlijk waar dit dus voor geldt, is tussen mensen, de ziektes tussen mensen, dieren, planten en de omgeving. Wat hiermee samenhangt, geïntegreerd is of in de buurt komt. Dus eigenlijk praktisch alles wat met onze omgeving te maken heeft. Dus mens, dieren en planten en omgeving. Dus bijvoorbeeld, we hebben natuurlijk allemaal te maken met klimaatproblemen. Sommige mensen geloven er wel in, anderen misschien niet. Maar voor degenen die dit wel geloven, zou dus kunnen betekenen van de zeespiegel gaat stijgen. Vinden we allemaal heel vervelend. Zeker wij in Nederland, want de dijken moeten daardoor hoog gemaakt worden, want dan kunnen we hebben de kans dat we misschien onder water komen te staan. Dan zou, in theorie zou dus de World Health Organization bijvoorbeeld in Venetië kunnen zeggen, want die hebben daar onder andere ook last van, oké, het water gaat omhoog, dus jullie moeten dit en dit gaan doen. Of Nederland, of wat voor ander land. Of jullie doen het niet goed qua verduurzaming, dus jullie krijgen een bepaalde boete, of jullie wat dan ook. Dus eigenlijk pakken zij de controle af van een land, in zekere zin, betreffende deze aspecten dan. Environment,
They can use any reason they want to be able to come in and basically run the show in terms of addressing that health issue. And I've read the zero draft proposal. It gives the WHO authority over the global supply chain, trade, commerce, through establishment of the WHO Global Pandemic Supply Chain. And dat is ook goed om te benoemen. Het geeft onder andere toegang ook tot handel die op dit moment gedreven wordt. Zoals iedereen weet, bijvoorbeeld met corona, was de handel was nogal wat problemen mee. Bijvoorbeeld met leveringen vanuit China naar Europa of het Westen. Bijvoorbeeld bepaalde computerchips waren slecht leverbaar. Of mensen die bijvoorbeeld huizen of bepaalde onderdelen nodig hadden, duurden langer of moesten een hele tijd wachten voordat iets kwam. In zekere zin mag dus de World Health Organization hier ook beslissingen over maken. Het geeft ze toestemming dus om beslissingen te maken over andere landen. Dus eigenlijk de supply chain, dus dat is een Engels woord voor de goederenstromen die wij hebben. Dus wij als Nederland zijnde exporteren natuurlijk heel veel melk naar onder andere China. Maar, of computerchips of wat dan ook. Wat in Taiwan gemaakt wordt, wat wij ook weer nodig hebben, dat kunnen zij dus eigenlijk in zekere zin een soort van reguleren. Als zij reden zien met bijvoorbeeld problemen zoals wij bijvoorbeeld met corona hebben gezien. Dus als er iets speelt of potentiële dreiging is in de toekomst voor onze gezondheid of omgeving. Logistics Network, WHO Director General Tedros, would lead that effort early on in the pandemic. You remember Tedros praised President Xi Jinping for China's efforts to control the outbreak. So your thoughts on him and his potential control of the supply chain? Well, Dr. Tedros Ghebreyesus is very closely aligned with the Chinese Communist Party. And the Chinese Communist Party has absolutely outsized influence at the World Health Organization, which is why they were able to get away with all the lies that they did, which were just amplified by Dr. Tedros. So this is not a good alliance at all. Ja, maar waar ze hierover praat, ze vertelt over China en over degene die dit, dus over de leveringen van producten ging. Die man die je net hiervoor zag, het filmpje was dus van de Verenigde Naties. En hij had dus hele goede connecties en hij prijste ook de president is van China, want zoals de meesten waarschijnlijk wel zullen weten, China, totalitaire staat, hebben controle over hun mensen. Maar die hadden ook in het begin van corona, hadden ze natuurlijk de zero covid policy, zo werd dat genoemd. Dus zij wilden geen corona hebben. Wat deden zij? Ze sloten mensen op in hun flats voor, nou, ik denk wel meer dan een jaar of anderhalf jaar. En zij mochten gewoon niet naar buiten. Daar was dus die man die je hiervoor zag, die was er dus heel positief over. Die zei, goed zo China. En China heeft hier ook dus een heel groot aandeel in. Is eigenlijk een hele belangrijke speler in het hele geval, die hier mede van profiteert. En die werkt dus goed samen met die man die je dus eerder zag, die daar dus over gaat. En in terms of the supply chains, they are also wanting to take control over the intellectual property. Like if somebody in the United States or another country develops a great vaccine, they're going to be forced to share that information, which I think is bad for the production of. Een ander voorbeeld waar zij bijvoorbeeld toestemming voor krijgen is tijdens corona zijn er natuurlijk verschillende vaccins gemaakt en die vaccinaties wat ze dus nu willen doen. Is dus stel iemand heeft een bepaald vaccinatie ontwikkeld, die werkt, dan zijn zij verplicht om die informatie van hoe zij dat vaccin gemaakt hebben te delen met de World Health Organization, zodat zij vervolgens dat zelf ook kunnen maken. Dus eigenlijk waar het voor zorgt, is dat alles doorgegeven moet worden aan de World Health Organization, zodat zij er uiteindelijk weer controle over hebben in zekere zin. Dus dat niet, dat is dus dan niet dat ik morgen zeg van, nou, bijvoorbeeld Dorothea, jij gaat onderzoeken, ik ga het onderzoeken en vervolgens jij hebt een bepaalde manier van hoe het moet en dat verkoop jij en ik heb een bepaalde manier van hoe het moet. Dat is dan niet meer, dat is op dit moment wel zo, maar dat verandert dan op dat moment, want dat betekent dat ik en jij
misschien een ander vaccin hebben, maar dat we het allebei moeten delen en dat het voor iedereen beschikbaar is. Pharmaceuticals. I think that it's intellectual property rights are very important. Yes, I noticed that in the draft agreement. And here in the U.S., let's move forward. How is the Biden administration planning to use the National Defense Authorization Act, the NDAA, to pre-approve whatever is approved by the WHO? This is something that just came to my attention on Friday from an international law expert, that this National Defense Authorization Act, which was rammed through at the very end of the last Congress, contains within it something called the International Pandemic Preparedness Act. And I think most people in Congress don't even know about this. But that act contains a loophole in it, which he argues, and I agree, makes it that whatever the World Health Organization passes is automatically made law in the United States, again, subverting our Senate. So this needs to be opposed. And in fact, I think that... Wat ze hierover verteld gaat was specifiek voor Amerika. Dat ging er dan over voor een ander verdrag wat Joe Biden getekend zou hebben. Wat er voor zou zorgen, dus eigenlijk voor alles waar eigenlijk een soort van sluiproute in zit. Of iets wat niet heel duidelijk beschreven wordt. Maar wat ervoor zou zorgen dat wat de World Health Organization zou toepassen. Dat zonder dat het goedgekeurd moet worden door het Senaat in Amerika, de overheid. Dat het in één keer gelijk door de wet heen komt en dat zij zich daaraan moeten houden. Dus dat is heel specifiek voor Amerika zo. Dat geldt voor ons niet per se. Maar om maar even een voorbeeld te laten zien dat Amerika, wat natuurlijk een enorm groot land is, dat die zo door Joe Biden in dit geval zo aan banden wordt gelegd en dat eigenlijk niemand er wat tegen kan doen op dit moment. The entire World Health Organization attempt to take over the world, really, through vaccine passports. That's another thing that they want to do. The World Health Organization, if these things are passed, will have the ability to mandate in the United States how we handle a pandemic, including forced quarantines, forced mask mandates, forced vaccine mandates. Why? Ja, wat ze hierover vertelt is eigenlijk de impact van wat het zou hebben. Dus bijvoorbeeld we hebben natuurlijk lockdowns gehad. En wat ze dus zouden kunnen doen, voor het geval dat er iets zou zijn, zouden zij dus bijvoorbeeld in Nederland kunnen zeggen van nou jongens, wij hier in Zwolle, we zijn op dit moment in Zwolle, jullie moeten in lockdown. Want er is een gevaar, bijvoorbeeld stel er is vogelgriep, maar het zou op mensen kunnen overslaan, jullie zitten net in dat gebied, dus jullie mogen je huis niet uit. Niet omdat het er nu al is, of er zijn een aantal gevallen, maar voor de toekomst, uit bescherming voor onszelf, moeten wij dus bijvoorbeeld in lockdown. Dat zouden zij dus kunnen doen. Should we allow Dr. Tedros, who failed so miserably in handling the Wuhan virus, order us around about how we handle our own health? So I think that we should actually withdraw. Ja, wat zij zegt is eigenlijk van, hij was ook tijdens de corona pandemie, was hij... hij is de voorzitter of de directeur, deze man hier die je ziet, en die ik net eerder ook al benoemd heb. Eigenlijk, hij besliste dus bepaalde dingen en hij gaf adviezen aan landen van hoe ze hiermee om moesten gaan. En eigenlijk, met dit verdrag, geven ze hem toestemming dat hij dus beslissingen kan maken over wat er bij ons in Nederland of in Duitsland of waar dan ook gedaan kan worden. From the WHO, and we are calling for... There's a bill that is sponsored by Representative Biggs, and there's also a debate right now about raising the debt ceiling. I think that anyone who believes in freedom in the U.S. Congress should condition raising the debt ceiling on U.S. withdrawal from the World Health Organization. Okay, Reggie Littlejohn. Ja, wat ze hier verder zegt, het geldt al specifiek voor Amerika. Het is natuurlijk een Amerikaanse nieuws site. Of een nieuwsbedrijf. Dat ging dan specifiek over dat in het Senaat dus gepraat wordt om misschien uit de Verenigde Naties of de World Health Organization te stappen, juist vanwege deze dingen. Dus zij zijn er wel enigszins bewust van, maar op dit moment zijn ze daar niet over uit, hebben ze nog niet een duidelijke beslissing kunnen maken. Maar ja, dit is denk ik ook voor ons Nederlanders, voor onze christenen,
Maar ik denk voor ons Nederlanders in het algemeen is het gewoon een ding waar we bewust van moeten zijn van dat dit speelt. En dat dit eigenlijk best wel een gevaar is en dat we misschien ook zelf moeten nagaan denken van is dit wat wij willen? Van, ik weet dat er sommige mensen zijn binnen Nederland die al moeite hebben met dingen die binnen Europa, via Brussel onder andere, waar wij ons aan moeten houden binnen Nederland en die bepaalde wetten opleggen. Maar dit is eigenlijk nog veel groter. Dit is niet Europa. Sterker nog, zij kunnen heel Europa, of alle mensen die in de wereld hieraan vastzitten, kunnen ze eigenlijk bepaalde dingen opleggen. Dus vergeet Europa in dit geval, vergeet de Europese Unie, zij zijn nog veel machtiger. Dat is eigenlijk wat het zo gevaarlijk maakt. En, President of Women's Rights Without Frontiers and co-chair of the Stop Vaccine Passports Task Force. Thank you for being with us today, we appreciate it. Thank you for having me. Ja. En daarmee wil ik het afsluiten, dat was het in principe wel, ze zegt nog dankjewel en het is gewoon een beetje afsluiting van het video, maar ik wil het hier ook bij afsluiten. Ik hoop dat het interessant is geweest. Ik hoop dat mensen er bewust van zijn geworden van dat dit speelt. En dat dit ook zeker bij mensen misschien bepaalde vraagtekens gaat opleveren. Van hoe komt het dat ik hier niet van gehoord heb? Of wat kunnen we hier tegen doen? Ik denk, maak elkaar er vooral van bewust dat dit speelt. Als het echt ons heel erg gaat beperken, dan zou ik ook echt zeggen van dat we hier kritiek op moeten uiten tegen onze overheid, dat we dit niet willen. En ik wil je bedanken voor jullie aandacht en nog een fijne avond.